Het was spannend, zondagochtend voor de muzikanten van No Limit. Exact 3 maanden na de allereerste repetitie stond het eerste concert op het programma. Voor het eerste optreden vond ik het best goed gaan. Het was ook mooi en ik merkte ook aan het publiek dat ze het mooi vonden, dus dan is het toch altijd goed. Ja, ik vind het prachtig. Ik heb een late roeping, dat heeft u misschien goed gezien. Ik ben met deze muziek van de altsaxofoon begonnen na mijn pensioneren, een jaar of 5 geleden. En ik ben ook verhuisd van Friesland naar Limburg. En ik wilde heel snel integreren, maar ik vond ook de muziek heel leuk. Dus ik was al begonnen met saxofoon. En dat kon ik hier bij Euterpe kon ik dat heel goed verder ontwikkelen. Ik krijg natuurlijk les. Ik heb 1 keer per 2 weken les. En we repeteren nu dan in het jeugdorkest 1 keer per week. En als je ziet dat de vooruitgang van de groep zo groot is in een paar weken, dat is heel leuk. Dat geeft ook een heleboel plezier, want de clubjes van de verschillende harmonieën werden heel klein, van de opleidingsorkesten. En nu zijn we weer met een fatsoenlijk aantal muzikanten en dat is heel leuk samenspelen. Ja, ik vond het eigenlijk heel erg leuk. Ik heb vaker alleen opgetreden, maar dat was eigenlijk helemaal niet zo spannend. En dit was extra spannend omdat het met een grote groep is. En als je een klein dingetje fout doet, dan is het meteen van, oh jee, nee, oh toch niet. En ja. Ik was niet zenuwachtig, want ik heb al vaker optredens gehad. Ja, ik heb toch altijd een beetje een onderbuikgevoel. Dus de avond tevoren nog even repeteren. Je hebt toch altijd een paar loopjes waar je wat moeite mee hebt. Maar het ging vandaag eigenlijk heel erg goed. Ja, ik heb er ook van genoten. Mijn vrouw vroeg me vanmorgen, Gerard, ben je zenuwachtig? En ja, Gerard was zenuwachtig toen hij aan de boterhammetjes zat. Het was toch de eerste keer, nu publiek, nu met muzikanten. We kennen elkaar nu eigenlijk 3 maanden. Maar ik ben heel voldaan hoe het gegaan is en er zitten nog genoeg goede kansen weer in. Dus ik kijk met vertrouwen naar de toekomst. No Limit is een samenwerking tussen de Dorpsklank, SMT, Ons Genoegen, Sint Catharina, Euterpe en MMSK Petrusbanden. Door de handen ineen te slaan is er een opleidingsorkest gevormd dat wordt begeleid door dirigent Gerard Alofs. Ja, dat is eigenlijk een voorrecht om met de jeugd om te gaan. Daar zit nog zoveel enthousiasme in. Daar zit nog zoveel energie in. En aan de andere kant kan en mag ik ze natuurlijk ook heel veel leren. Want ze moeten ook nog wel een hele weg maken natuurlijk. Dus die combinatie tussen stimuleren, maar ook leren, dat is een hele leuke. En leuk vinden de jeugdleden het muziek maken zeker. Muziek maken, dat het beleven is en je kan meeleven met de muziek en je inleven in de muziek. Dat vind ik altijd wel leuk om te doen. Het geeft een bepaald gevoel van, je hebt droevige muziek en je hebt blije muziek, je hebt spannende muziek en dan kun je nog wel even doorgaan. En dat vind ik heel leuk dat je een emotie kan opmerken met geluid. Muziek maken is er voor iedereen en No Limit wil zeker nog gaan groeien voor het volgende concert dat op 24 maart in de Schouwburg plaatsvindt. Iedereen is welkom eigenlijk die zin heeft in muziek maken, die zin heeft op zondagmorgen om 11 uur in de bank een leuke muziek te komen maken, daar ben je welkom. Neem je eigen energie mee, pas je aan de groep en dan wordt het fantastisch.